er ligt een E4 klaar voor een testvaart. Oké, en die gaan wij testen. Deze romp eigenlijk, hoe groot dat is, hoe groot dat oogt. Hè? Dit is 15 meter, dus 49 voet. Dit is die Kevlar mat, maar die kan je niet uit elkaar trekken. Zie je? Ja, er zijn bepaalde... Gadverdamme, dat plakt. Is die nog nat ook, joh? Dat plakt. Ja, je kan zo aan de gang eigenlijk. Dit is het eindresultaat. Oké. Dit is de douche waar ik nu in sta. Gaan we dadelijk allemaal nog zien. D6 480. D130. Oh, een lief dingetje. Kijk, hier een klapschroef. Wat is dit? Dit zijn de meubels, Erik. Ja? Hier staat het meubelpakket voor de E4. 2 sputpalen hebben. Dat wil ik ook. Deze worden nog ingebouwd. Dat wil ik ook. Ja, wil jij dat ook? Ja. Nou ja, Erik. Kijk, D13 1000 pk hoofdmotor wat erin zit. 1000 pk. Ga jij dat even vragen? Wie er wel in beeld wil en wie niet? Ja, iedereen mag in beeld. Ja, want anders leggen ze in de kastje. Ze heeft geluisterd, joh. Kijk. Ja. En je ziet het, E6. Hoogboordwand. Ja, dashboard. Oké, wij hebben geen machinekamer ingang. En die hebben we wel, maar aan de andere kant. Maar die is nog dicht. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and then Morgen. We gaan wat leuks doen. We gaan met Niels en Richard. Goedemorgen. Goedemorgen Richard, wat gaan we doen? We gaan een werftoertje doen bij de Ellingwerf in Aalst. Oké, leuk. En er ligt een E4 klaar voor een testvaart. Oké, en die gaan wij testen. Die gaan wij even ophalen. Ja. Die mag jij testen. Oh, leuk. Ja, zeker. Ja, zeker. laat die aan, die is gek op snel varen, dus laat die aan maar testen. Nou ja, en polyester. Ja, ik weet nog een paar verhaaltjes. Uit de Middellandse Zee. Ik zie nog iemand wit kijken. Nou, we gaan rijden, later. We gaan naar Elling. Nou, we zijn er. En met deze gaan we varen? Hij ligt klaar. Hij ligt klaar. Nou, we gaan met een andere. We gaan eens even buurten. Maar dit is ook zoiets, toch? Ja, dit is hetzelfde type. Nou, we zijn er. Ja, goedemorgen. Ja, we zijn er. Even kunnen kiezen, zie ik. Ja, je ziet het. In alle kleuren vandaag. En welke gaan we? We gaan met de smurfenblauwe. Smurfenblauw. Ja, Oké. die wordt het vandaag. De, hoe heet die? Mano. De Mano. Oké. Dus dat gaat goed komen. Dat Nou, komt ik goed. ben benieuwd. Ja, ben je benieuwd? Ja. Waar gaan we nu heen? We gaan nu, Erik blijft. wij lopen even een rondje door de polyesterloods. Ja? Dus daar gaan we even kijken naar het lamineerwerk. Oké. En daarna gaan we terug naar de inbouwloods waar de motoren en dergelijke worden ingebouwd. Dus dat is vandaag wel een, Dat is wel leuk. gewoon een leuk ochtendje. Een leuk dagje, Ja, zeker. Wat is dit? Ja, dit is een ander onderdeel van Neptune. Oh, dat is van Neptune. Ja, ze bouwen hier de multicats. Oh ja. Oh ja. Leuk. Oh, dus. Ja, dat is gewoon seriebouw. Ja, seriebouw, het is wel Ja? echt op bestelling wat je wil hebben, maar het is echt wel een bijna serieproduct. Ja. Nou. Hier zijn we. Ja, waar zijn we? Nou, waar zijn we? Ja, we zijn nu in de polyesterlood van de werf. Ja? Dus hier begint het eigenlijk. Wat is dit? Dit is de mal van de E6. Ja? Dus we hebben 3 types. We hebben de E3, de E4 en de E6. En dan gaat iedereen zeggen van joh, waarom geen E5? En dat heeft ermee te maken, wij hebben een klant gehad die zei die wilde graag een E6 bestellen van 20 meter. Dus die E5 zien we nog steeds als een tussenstap. Ja. En vandaar dat de E6 toen geproduceerd is. Dus dit is de mal van de E6. Ja, want hij kan ook draaien of zo, hè, zie ik. Ja, daarachter ligt de mal van de E4. Ja? En die is nu bijna klaar, die staat volledig in het laminaat. Oh, daar zit er eentje in. Daar zit er eentje in. En deze is leeg. Deze is, die is leeg nu, maar die E4 die zit vol, want hier is net een product van getrokken. Dus die trekken we uit elkaar. Ja? En dit is de mal van de E4. Dus je moet het zo zien, dit is een negatieve mal.
En op het moment dat je die lostrekt, draai je hem om, dan heb je eigenlijk het bovendek van de E4. Maar dit is niet het resultaat. Nee, wat je hier ziet, hier komt een witte gelcoat overheen. Ja? Dus dit wordt gespoten in witte gelcoat. Wat doen ze eerst in de wax of zo? Eerst moet hij een paar lagen in de wax, maar dat kun je ook voelen, want hij is echt extreem glad. Ja? En vervolgens wordt hij dan wit gespoten, witte gelcoat gaat erop. Ja? En dan gaan ze dat heel langzaam oplamineren en dan wordt het één massief product. Die trekken ze los, draaien hem om en dan heb je één product. Oké. En dat moet je wel even goed onthouden, want hiernaast in de andere loods staat namelijk een dek. Deze? Ja, Maar dan uit de mal, zeg maar. Ja. Dat is mal? klopt. Klopt. Dus hier komen we bij de E4. Dit is bijvoorbeeld het dekhuis. Dat is ook weer zo'n mal. Dit is ook weer zo'n mal negatief. En dan kan je daar zien dat er een groot schuifdak in zit. Ja? Dus dat schuifdak dat werkt volledig elektrisch en dat is pneumatisch af te dichten. Oké. En dit zijn echte producten die we ook allemaal, die maken ze ook allemaal zelf. Hè? En dan zie je hier, ik zal even hier gaan staan, want dan zie je een beetje de omvang van deze Ja. romp eigenlijk. Hoe groot dat is, hoe groot dat oogt. Hè? Dit is 15 meter, dus 49 voet. Ja? Ja, maar sowieso een boot uit het water is heel groot, hè? Ja. Maar je ziet het, wat dit doet, het is een groot zwembad. Dat kunnen we zeggen. Ja. Nou ja, alles voorbereid, PVC-leidingen erin, dus de kabels worden erdoor getrokken. Nou, met de hand voorop, hè. Met de hand gerold, handlay-up, ja, zeker. Maar hoeveel lagen van die polyester gaan er dan op? Ja, er zijn bepaalde... Gadverdamme, dat plakt. Is hij nog nat ook? Dat plakt. Ja, je kan zo aan de gang eigenlijk. Je moet wel even pakken voor je. Dan Shit, hè. moet je een beetje Ik, zit, afstompen. ik lijk mijn vrouw wel, die zit ook altijd overal aan. Moet je een beetje afstompen. Ja, ik weet niet dat je dat er heel makkelijk afstrijdt. Ja, Dat dat pakt de geeft niet, saneten natuurlijk. De vingerafdruk van Erik zit erin. Heb jij hem door? Maar ik ga je nog wat leuks laten zien, want dat is misschien wel even grappig ook voor de opnames. Die gaan wat leuk laten zien. Ja, nou wat ik wil laten zien, je ziet namelijk een soort gele laag zie je lopen in die, eigenlijk in die romp, want deze is bijna klaar. En dat is eigenlijk een Kevlar laag die erin gaat, dat is extra stevigheid. Maar hoeveel lagen zit hier nou op dan? Qua mat, hè? Dit is ongeveer een centimeter dik en dat hangt er maar net af aan van met de bouwtekeningen die aangeleverd worden, dat wordt aangehouden. Maar zo'n romp is toch heel dik, of niet? Ja, rond de centimeter, anderhalf centimeter is dat dik. Ja. Oké. Maar compleet met de hand, handlay-up, hè? Dus dit wordt gerold. Met een rolletje staan ze de lucht eruit te drukken. Ja. Dus dat is echt met de hand wordt dat gedaan. Oké. En dit proces, dat is ook wel leuk om te weten, dit proces duurt ongeveer 2 weken. Dus neem dat dadelijk mee, 2 weken. Dat is hier, En dan heb ik nog een vraag, dat is hier hè? een beetje heilig. Ik heb nog een vraagje. Ja. Want dan ga je aan de buitenkant doe je ook, zeg maar, dat glimmende. Aan de onderkant ook. Aan de onderkant ook, ja. Want ze zeggen dat als jij de onderkant ook doet, dat je osmose kans hebt. Jij bedoelt de gelcoat bedoel jij? Ja. Nee, hij wordt altijd in het wit opgeleverd. Ja? Dus de romp is volledig wit. Het onderwaterschip is wit en ook de zijkant is altijd wit. Oké. Op het moment dat je zegt ik wil een kleur, dan wordt hij geschuurd en geprimerd. Ja. En de onderkant wordt uiteraard ook geschuurd en dan 4, 5 lagen in de primer gezet. Ja. En dan pas antifouling. Oké. Ja. Hier hebben we nog iets. Ja, wat zien wij hier? Dit is de binnenschaal van de E3 en van de E4, want dat is één maat die we hebben aangehouden. Wat gaat er gebeuren? Dat bovendek, de romp wordt eerst gelost. Vervolgens komt deze erin te liggen. Gaan alle meubels erin. Dat ga ik je dadelijk laten zien. Deze komen in de romp. Deze komt in de romp. Dat is eigenlijk de binnenschaal noemen we dat. Ja. En wat je hier dan gaat zien, wat eigenlijk voorbereid is. En dat is een beetje lastig voor sommige mensen om dat te zien, maar wat je hier bijvoorbeeld ziet, dit is bijvoorbeeld al de voorbereiding van de douchebak. Van de voorste cabine. Ja. En dan kan je, als je daar verder doorloopt, zie je daar dat al de keuken ook al erin zit. Hier zien we bijvoorbeeld
de wijnflessenhouders die hierin gelamineerd zijn. En op het moment dat je dat lost en omdraait, dat kunnen we dadelijk ook terugzien in de keuken, is dat opbergruimte onder de vloer. Kijk, hier staat weer zo'n mal. Dit is dan de raampartij van de E3 en de E4. Dat is hetzelfde. Dit is de gelcoat. Dit is de gelcoat, ja zeker. Ja. Ja. Kijk. Daar gaat meestal voor harder in. Ja. Als je dat namelijk niet doet, dan blijft hij Ja. plakken. Want deze is je nou in de gelcoat aan het smeren. Ja, dit is er nu aan het En smeren dat met is een de met eerste een laag kwast. is dat. Dit is de voorbereiding van het bovendek van een E4. Ja, maar de gelcoat is de eerste laag die erop Dit komt. is de eerste laag. En Ja. dan, hier overheen komen allemaal matten. Hier overheen komen matten te liggen en dat wordt dan langzaam opgebouwd tot een bepaalde dikte en dan wordt die gelost. En dan heb je uiteindelijk, als je dit lost, een heel glad eindresultaat. Oké. Kijk uit, het is nat hè? Even voelen. Ja, ja. Dit zijn de matten. Ja, dit zijn de matten, maar dit is een combi-mat met de Kevlar. En dat zal ik even laten zien, want dat jeukt altijd lekker. Ja, dat blijft er maar af. Ja. Kijk, je ziet, dit is een normale mat die hier ligt, dus die kan je uit elkaar trekken. Op het moment dat je dit natuurlijk gaat lamineren, wordt het één strak gedeelte. En dit is die Kevlar mat, maar die kan je niet uit elkaar trekken. Zie je? Ja. En dit zit volledig in de romp gelamineerd. Ja, maar hoeveel lagen? Eén laag. Oh, dat is Dit is eerste één laag. eindlaag. Ze bouwen het hiermee op. Kijk, dit is bijvoorbeeld een combi-mat. Die is ook wat dikker. Die kun je ook zien. Ja. Hiermee wordt het opgebouwd. Dit is de eindlaag. Die komt in de binnenkant van de romp voor extra impact. Dat is de eindlaag. Ja. Dus eerst krijg je gelcoat. Die gelcoat. Dan krijg je het laminaat. Eerst nog wordt dat allemaal heel fijn gemaakt. Ja. Dat is de eerste laag. En dan pas gaan ze dat opmaken, opdikken met matten. Tot een bepaalde dikte en dan komt deze eindlaag erin. Ja. En die zag je ook net zitten in de romp. Ja, klopt. Dus dat gele stuk. Dit is dat proces. Ik zei net, dat duurt ongeveer 2 weken. 2,5 weken. 2 weken. Dan heb je een mal. Dan hebben we eigenlijk een eindproduct. Dan hebben we de mal. En dan ga je ze in elkaar bouwen. En dan daarna gaat het naar de monteur en die gaat het verder inbouwen. En daar gaan we nu naartoe. Daar gaan we nu naartoe. Leuk. Gaan eens kijken. Waar gaan we nu heen? We gaan nu naar de inbouwlood. Oké. Ga je gang. Ik heb je net dat dek laten zien. Ja? Dan gaan we nu even kijken, want er staat er eentje klaar hier. Een bovendek. Ik heb jullie net die groene mal laten zien, hè, Ja. waar jij nog aan vroeg van, die wordt in de wax gezet. Ja. Dit is het eindresultaat. Oké. Zo komt hij eruit. Ja, dit is hem. Maar dus die ramen gaat er niet op dan? Nee, maar die ramen stonden er net achter, dat was dat groene vlak, maar die Ja. worden daarna wat opgezet. Maar dit is het eindresultaat van de mal, hoe je hem eigenlijk eruit haalt. Oké. Ja, hij is vrij dik ook, ja, centimeter. Ja, dus je maakt hem eerst wit, hè, wat jij net aanhaalde. Ja. Die man stond het in de witte gelcoat te zetten, dan wordt hij opgebouwd. En dan wordt hij gelost en dan heb je eigenlijk dit als eindproduct. Ja. Mooi. En dat natuurlijk ook. Je hebt net de mal gezien, Ja. maar op een gegeven moment, waar ik zei, joh, let op het gele vlak wat erin zit. Dit is eigenlijk hoe hij eruit komt, maar dan gespoten. Dus hij gaat hier, we hebben nog een spuitlood en daar wordt hij op kleur gemaakt van de klant. Ja. Dus gaan we nou even daar binnen kijken. Als jij dat wil, gaan wij dat doen. Ja, dan gaan we bovenop. Dit is zeg maar die ondermal die erin gelegd wordt. Ja, die we net dit gezien is die hebben. allemaal, ja. Ja. Dit is de ondermal, dus wat we net hebben gezien. Ja, En dit is eigenlijk het vlak, hè? Dit is die binnenschaal die erin ligt. ja, dat is met die douche en die uitsparingen. Ja. En dan is dat de keuken. Voor sommige mensen misschien een beetje lastig te zien, maar Ja. dit is de keuken. Daar begint de salon onder de brandstoftank, want dat is de brandstoftank die daarin ligt. En de watertank en dan in de voorhut de badkamer met nog een slaapkamer. Oké.
En jij staat in principe nu in de eigenaarhut. Ja. Ja, Ook even een klein detail. Dit is de fundatie voor de hulpmotor. We hebben meestal een setup met een hoofdmotor van Volvo. 480 pk. En de optie voor een hulpmotor, dat is een Volvo D130. Die krijgt ook nog een aparte brandstoftank. Haalt die meestal een snelheid van rond de 5,5 knoop. Bij een schoon onderwaterschip. Ja. Maar het is gewoon puur als backup. Eigen accu, eigen batterij, eigen brandstofsysteem. Compleet van de rest. Helemaal onafhankelijk. Ja. Oké. En hier hebben we de roeren. Dat is het roer. Je ziet hier ook dat hier al aluminium platen zijn ingelamineerd. En dat is voornamelijk gedaan voor de mensen die achteraf nog een gangway willen laten installeren. Dus dan hoeven ze alleen maar de gaten te tappen en dan kan de gangway gewoon geplaatst worden. Ja. Goedemorgen. Ja, hier staan we nu in de salon. Dit is de trap die dadelijk omhoog gaat naar het dekhuis. Ja. En hier waar we nu op staan, dat is eigenlijk de brandstoftank. Ja, dit is een brandstoftank. Ja, die ligt echt op het diepste punt. Ongeveer 1500 liter gaat erin. En het verbruik is ongeveer 1 liter per zeemaal. Dus we zitten op 7 knopen, 7 liter per 7 liter. Oké. Van watertank zit erin. 150 liter van watertank. En dit is dadelijk. Dit is de douche waar ik nu in sta. Dat gaan we dadelijk allemaal nog zien. Met de boostschroef, 2 aparte accu's voor de boostschroef, 2 aparte accu's voor de hekschroef, 2 voor de start. Dus helemaal... Dus de boel en hekschroef zijn elektrisch. Ja. Oké. Hebben we wel eens hydraulisch gemaakt, maar het is niet echt onze standaard. Nou, wij zijn er heel blij mee. Ja, dat snap ik, maar wij zitten met een bepaalde setup, dus dat wordt lastig. Oké. Ja. Want zelfs als die vuil watertank, daar hebben wij nu al een nieuw systeem voor. En wat heb jij nu ingebouwd? Nee, we hebben het nog niet, we krijgen het. Oké, en welk systeem wordt dat? Van Flush. En dat is? Hoe werkt dat? Die verwerken je water. Ja, in een soort zouttablet. Nee, in een verbrandoven. Oké. Maar die verbrandt dat dan en dat gaat dan in het... Overboord. Zonder bacteriën. Maar dat spoel je dan door, dan gaat er de verbrander heen en dan gaat het overboord. Ja. Oké. Dan krijg je het certificaat en dan Ik ben heel benieuwd. heb je dit niet meer nodig. Ik ben heel benieuwd Ja. hoe dat werkt. Ja. Schroefwas. Schroefwas. Water gesmeerd. Water gesmeerd, zit een aquadrive tussen voor de trillingen. 50 mm schroefwas, inderdaad water gesmeerd. Ja. Ik dacht uit mijn hoofd bij deze een 4-blad schroef. En uiteraard zit er dan bij de saildrive een klapschroef. 3 blad. Oh, oké. Dus, maar die saildrive die komt er los in. Ja. Ja, dat is een los systeem. Maar daar zou je ook gewoon mee kunnen varen als je kleine stukjes wil gaan varen. Dat zou kunnen, ja. Dat kan. Zit je op 5,5 knoop Ja? voor een 30 pk. Als je voorstroom hebt. Ja, dat kan, maar dat zou kunnen. Ja, zeker. Ja. Ze staan ervoor, dus we kunnen even buurten. Ja. Waar gaan we nu heen? We gaan even kijken, maar die motoren die staan hiervoor en de meubelset staat hiernaast. Oké. De motoren. Ja, je ziet het. Net uit de verpakking. De Volvo D6 480. Ja, die heb ik ook. Die heb je ook in In de... de Gibraltar. Ja, oh, dat is als busschroef denk ik. Ja. Ja, hartstikke goed. Hartstikke goed. Nou ja, hier is hij als main, dus dit is een 480 pk. Top ongeveer 16, 17 knopen. Beetje afhankelijk van de belading. En daarachter staat de Homer, of de auxiliary engine. Hier staat de Volvo D130. Oh, een lief dingetje. Ja, die is schattig hè. En deze komt op die saildrive. Die komt op de saildrive. Dus hier komt die saildrive aan te zitten. Die gaat naar beneden met een 3-blads klapschroef. Kan ik je... Maar deze is ook gelijk generator, of niet? Nee. Aparte generator. Oh, die komt er nog bij. Ja. Een leuk motortje joh. Een D1. Ja, die tillen wij met z'n tweeën denk ik zo op. Nou, ik niet hoor. Nou, dat jij niet meer? Oh, nou, kom maar op. Ik laat hem even zien. Ik laat hem even zien, die hulpmotor. Kom, want hier is die ingebouwd. Ik denk dat jij jonger bent dan ik. Oh ja, gelukkig. Nou ja, het is wel apart. Je hebt een hoofdmotor.
En die hebben een reservemotor, een saildrive. Dat is handig. Met een klapschroef. Dus dat is zeg maar die motor die daar staat. Ja. En die kleintje, de hoofdmotor die doet de schroef. En die saildrive is een noodmotor. Dat is wel super. Dus je hebt altijd een reserve. Dus Kijk. ik vind dat ook wel leuk, denk ik. Kijk, hier een klapschroef. Ja, Heb je ook een beetje. hopla. Een volledige backup, ja. Ja. En er zit één motor in, zeg maar, in de Aparte basis. In de basis zit er 1 motor in. Ja, maar wij hebben er al 2. Maar ik moet wel Sorry. zeggen dat dit wel een van de meest bestelde setups is die we nu hebben. Met een hulpmotor erin, die Volvo D130. Echt heel Aparte gaaf. brandstoftank, aparte accu. Dus je kan hem echt gewoon, je kan heel die Dat is boot uit wel elkaar heel halen, maar je kan nog steeds varen. Ja. Apart roertje erachter. Die stuurt, Clever. Ook nog die gaat wel. overigens mee met het hoofdroer. Ja. Ja. Ja, dat is wel Nou, een hekschroef. ja. Nee, maar dat is wel ideaal. Kan je even maar wat doen? Als je dan uitvalt, Daar. kun je door. Dit even daar opleggen. Wat hebben we hier? Kijk uit, kijk uit. Nou ja, De keuken. Wat is dit? dit zijn de meubels, Erik. Ja? Hier staat het meubelpakket voor de E4. Dit is de salon. Hier komt eigenlijk de tv in te staan. Ah, Met oké. een pop-up systeem. Dus dit is volledig klaar, wat hier staat. Het leuke is, meestal in 1 dag wordt dit erin gezet. En dan heb je eigenlijk al een heel schip. Dus je bent echt gewoon binnen 1 dag staan al die meubels erin. Dus het is heel leuk om te zien. Oh, alles staat gewoon klaar hier. Want als je hier nou bijvoorbeeld kijkt, kijk, dit is bijvoorbeeld dit is de badkamer die nu klaar staat. Ja. En zo wordt dat aangeleverd. En dit zijn allemaal de onderdelen die er staan. Dit is de keuken. En dit is de zitbank. Voor in de salon. Daar staat het bed. Oké. En dit is dan met mahoniehout en dan wordt dit later bekleed aan boord. Dat is gelamineerd. Ja. Dat is echt heel netjes. Komt bij Hogendorp vandaan. Hogendorp. Ja. Wat is dit? Dat is een bed. Dit is een bed. Dit zijn 2 bedden. Daar staat er 1 en dit is er 1. Oké. Het zijn 2 stuks. Een klein detail, hier liggen ook nog een paar sputpalen. Wij gaan dadelijk even aan boord van een E6. Die is bijna klaar. En die eigenaar wilde graag 2 sputpalen hebben. Dat wil ik ook. Deze worden nog ingebouwd. Dat wil ik ook. Ja, wil jij dat ook? Ja. Nou ja, Erik. Kijk, want nou zie je zo'n paal zie je hier liggen. En die heeft delen, die zakt naar beneden en dan gaat die punt de grond in. En dit is dan een hele lange en dit is een korte. Ja. Maar waarom is de ene lang en de andere kort? Ik denk dat dat te maken heeft met het feit waar die wordt ingebouwd. Oké. En dan wordt hij met die dynama wordt hij omhoog naar beneden getrokken Ja, met ja, een ja. lier. Ja. Kijk, hier zie je deze zakt, hè. In principe, als hij rechtop is, kan hij gewoon zakken. En dan gaat die punt de grond in en dan legt hij vast. Dan moet hij vast liggen, ja. Ja. Dat is wel het idee. Wil je niet vergeten als je wegvaart. Nee, Zo'n ik heb dingetje. mensen bij ons in de haven, die zijn ermee weggevaren. Oh ja, dat is niet zo verstandig. Dat is niet zo Die verstandig. zijn een beetje krom. Niels is er ook, zie ik. Die is er ook vandaag. Dit is televisie Niels. Maar we kunnen even kijken waar ze in worden gebouwd. Ik ben ook wel benieuwd, want dit is de eerste E6 die ze doen met sputpalen. En, dit is de E6. DMS eronder, aan allebei de kanten Ja. een stabilizer. En hier komen die palen. Spritpalen voor Erik. Slecht. Ja, nou ja, Ken je wel, een rare plaats. Voor die palen. ja, dit is nu ingelamineerd, hè, want hier zit natuurlijk een gelamineerde pijp zit erin. En die gaan ze op een gegeven moment nog proefvaren, testen en afsnijden. Oké. Ja. Gaan we eerst naar de E6 of eerst naar de E4? Wij gaan eerst even naar de E6 Ja. en dan ligt de E4 op ons te wachten. Oh, we gaan deze die gaan we natuurlijk mee varen. Daar gaan we mee varen, ja, met de E4. Ja, zeker, zeker. Ja, dan gaan we hierin.
De E6. Nou ja, hieronder zit DMS, hè? Ja, ook wel een leuk dingetje, ook met die E6. Ik weet niet of ik er even bij mag hier. Oh, maar bij de E6 heb je ook zo'n... Nou, leuk detail. Dit is een Volvo D13 1000 pk hoofdmotor wat erin zit. 1000 pk? Er zit een 1000 pk motor in. En dit is de D275 met een schroevenas hulpmotor. Ja, ook zo'n klapschroef. Ja, dus compleet met klapschroef. Ook een aparte tank weer. Ja. Dus je kan hem gewoon compleet separaat bedienen van het hoofdsysteem. Ja. Maar omdat het schipzeewaardig is en op zee mag, maak je een hulpschroef. Nou, het is echt een wens van de klant. Nou ja, kijk, de meeste schepen die op zee gaan, die hebben alles dubbel. Dat klopt, maar als je ziet dat hier natuurlijk voorbij vaart op de Maas en dat soort dingen, dat is eigenlijk, of op de Merwede, eigenlijk eenmotorig. En er zijn ook heel veel zeeschepen met één motor. Ja. Maar het is voor de mensen puur dat het tussen de oren zit, dat ze toch een backup hebben. Ja, ja, maar dat heb ik ook. Ik heb 2 motoren, ik heb Ja. alles 2. Ja, maar dat is puur voor twee jou, motoren, dat is puur voor jouw gemoedsrust, Ik heb denk maar ik. 1 vrouw. Ja? Dat valt me wel een beetje tegen, maar goed. Dus dit is eigenlijk de grootste Elling die gebouwd Dit is de grootste Elling die geproduceerd wordt. Ja. En we mogen aan boord kijken. Wij mogen aan boord, zeker. Oh. Dat gaan we regelen. Ik heb een garage aan de achterkant, hè? Die zit inderdaad de garage in. Daar kan ook de boot in. Daar kan de Williams 325 kan erin, daar is die eigenlijk voor gemaakt. Die hebben we net verkocht. Oh, en waarom? Ja, Ging niet te hard voor je? nee, wij maken geen gebruik meer, joh. Oh, ik dacht dat hij te hard voor je We ging. voeren 3 uur per jaar. Ja, dat is Ja. niet veel inderdaad. Dat is Nee. niet veel. Nou, mevrouw. Je mag het eindelijk. Ja, je mag erop. Welkom aan boord. Ja, Zijn er nog mensen aan boord die niet in beeld mogen? de E6. Dat gaat Diana even regelen, die gaat dat vragen vandaag. Ga jij dat even vragen, wie er wel in beeld wil en wie niet? Dat is wel een taak die we jou kunnen toedragen. Hallo allemaal. Wij willen wat vloggen. Zodat jullie niet in beeld zijn, dan moet ik gewoon weggezogen blijven. Wegwezen. Anders bleuren alles. Ja? Oké. Ja, iedereen mag in beeld. Ja, want anders leggen ze in de kastje. Ze heeft geluisterd joh, kijk. Dat is er ook al. Hè? Zullen we even een rondje lopen eerst? Wel mooi flexitiek. Ja. Erik, jij mag even een rondje lopen voor mij. Is dat flexitiek? Dat is flexitiek, ja. Nee, je mag het voor, hè? Jij moet alles vertellen. Zal ik eens even voorgaan? Maar bestaat flexitiek nog dan? Ja, het is een flexitiek materiaal. Het is in principe gewoon een kunst. Dus het is, ik noem het flexitiek, maar het is maar net wat voor naam jij het wil geven hoor. Ik bedoel, het is goed. Hier is wel kunststof dek. Kunststof, ja. Een kunststofdek, dankjewel. En je ziet het, de E6. Hoog boordwand. Ja. Ook bij de E4 trouwens. Dus echt heel veilig voor op zee. Dus, groot voordek. Ja, en Rien, de elektricien, is hier bezig met de aansluiting van de sputpaal, denk ik. Ja. Of niet, Hier Rien? komen die palen in. Hier komt de sputpaal in. Oh kijk, hier daar had ik het net over, hè, die lier. En dan hier komt die de gat in. Ja. Nou, maar deze pijp is natuurlijk ook weer constructie van die andere pijp, dus... Ja. Ja, daar zal hij net invallen. En Ja. dan blijft dat hakoriet, Ja. daar blijft hij dan waarschijnlijk op rusten. Ja, gewoon, er zit gewoon met een touwtje, hè. Het zit inderdaad met een touw. Met een touwtje. Maar die touwtjes, daar maken wij ook mee vast. Dus ze zijn best sterk. Nee, die zijn niet zo dik, maar ze zijn heel stevig. Ja. Ankelier. Ankelier, hydraulische boeg- en hekschroef bij de E6. Oh. Dat is een verandering dan bij de E4, omdat we hier meer ruimte hebben in de machinekamer. Dus er staat nog een hydraulische pomp. Dat konden we hier wel kwijt. Nou, deze kan je ook vastzetten. Dus als je dan in de sluis ligt, dan... of je gaat aanleggen, druk op die knop en dan blijft hij ook aanduwen. Dat heb ik ook. Nou ja, een nieuwe radar erop. Nieuw model. Een nieuwe radar erop. Ja. Groot schuifdak. Over in het dekhuis, dus bovenste in de Ja. salon. Grote ramen erin. Ja, en deze moet binnen nu en 3 weken wordt die ongeveer opgeleverd.
Een zonnedekkie. Dus ik weet niet wanneer je online gaat. Maar... Dan is hij al online. Oh, dat is heel online, oké. Nee. Ik loop nog een beetje achter. Oké. Nou, we gaan dat wachten we af. Maar je zonnedek, hè? Ja, dit is het zonnedek. Met drukkers, dat je kussens niet wegwaaien. Ja. Maar je ziet ook hoe die boot uit de mal komt. Hè. Dit is dus gewoon uit de mal, hè. Hoe glad dat is. Hè. Ja, dat is echt... Maar als hij helemaal klaar is, wordt hij nog even gepoetst. Hij is nu bezig, dus hij is aan de gang. Polijsten. Mooi raam ook. Ja, ik denk dat dit dezelfde raam die jij hebt. Hè. Dit is de Gebo Thermic Line. Hè. Dus met die koude brug ertussen. Goed geïsoleerd. Ja, geen condens aan de binnenkant van de lijsten. Centrale verwarming overigens aan boord, airconditioning dus helemaal compleet. Nou, je het zegt, maar je hebt nooit condens aan de binnenkant. Nee, maar hier zit die koude brug tussen. Ja. Nou, E6. Nou, naar binnen. We komen verder. De wijnkoeler is helaas nog niet gevuld. Dus dat komt. En dit is dat schuifdak, hè, waar ik het net over had buiten dit. Dus dat kan schuift helemaal naar voren toe. Dashboard. Dashboard, 2 stuurstoelen erin. Hartstikke idee. Nou, beneden. Lekker druk hier. Een mooie bodywerf. Zo. Goed hè. Oh. Hey, Matje. Ja, dit is de salon van de E6. Ze zijn lekker bezig, je ziet het. Dus ja, Erik, kom verder. De voorhut. Een aparte badkamer. Hier weer de badkamer. Daar stond je net in trouwens, hè? Nee, dat was bij de E4, hè? Kijk uit. Bij de E4. Badkamer. Hey, ik staan nog 2 voorzonen. Badkamer. Volledige Cabola erin, airco erin. Luchtverwarming. Nee, het heet centrale verwarming. Oké. Maar geen vloerverwarming. Nee. Geen vloerverwarming in deze. En dit is de keuken, denk ik? Nee, dit is de salon. Hier komt dadelijk een tv uit, een pop-up. En dan komen we hier in de keuken. Dus hier staat de motor achter. Dat is 1000 pk, er komen daar 2 luiken voor. En hier heb je dan echt 2 ruime werkbladen waar je... Hier zit kookplaat, werkblad, wasbak. Koelkast. Nou, de onderste zal ongetwijfeld een vriezer Dat zijn. is uiteraard een vriezer. Ja. Dan heb je hier nog een wasdroog, een wasmachine. En daaronder staat de droger. Geen combi. Nee, is apart. Nee, die combi droogt net iets minder dan een echte. Over. Dit is de eigenaarhut. Ja, dus ze zijn nog druk bezig. Ja. Ja, dat moet ook wel, want hij moet binnenkort te water. Ja. En, wat hebben we hier? Alle afsluiters. Daar zit inderdaad heel veel elektronica ingebouwd, alle afsluiters, maar we hebben hier achter, want waar je eigenlijk nu tegenaan kijkt, is het schot van de garage waar de bijboot in staat. Dus we hebben daar nog een technische ruimte. En hierachter zit normaal een crewcab in, maar ik denk dat dit opbergruimte is bij deze versie. Nee, dat denk ik ook. En er zit hier nog een badkamer. Ja. Wc erin. En een douche. Ja. Mooi hoor. Is netjes hè? Ja. Ja, misschien nog een keer een filmpje maken als die helemaal klaar is. Ja, dat is leuk. Voor het mooie eindresultaat. We hebben hier ook nog een zijde. Gezellig, bij Richard. Hier nog een hut? Ja, normaal zit hier een stapelbed. Je kan dus ook kiezen voor een stapelbed. Deze eigenaar wilde graag een bureau. Dus hier komt eigenlijk een mooie zetel te staan. Ja, een mooie werkkamer. Een mooie, zeker een mooie werkkamer. En dan heb je hier nog een aparte kast. Normaal staat hier nog een wc voor de derde hut. Ja. Maar dit is ook opbergruimte. Ja. En dit is ook opbergruimte. Dit is ook opbergruimte. Hier komt nog een grote kast. En nou komt het. Kijk hieronder. Oh. Maar oké, wij hebben geen machinekamer ingang. En die hebben we wel, maar aan de andere kant. Maar die is nog dicht. Oh.
En hier de staat motor. de 1000 pk in. Ja. Ja. Maar we kunnen niet de machinekamer in. Nee, want achter zitten die luiken nog dicht. Oh, jammer. Ja, ja dat is wel jammer hè. Dat Doen vind we jij volgende jammer. keer, we doen het bij de proefvaart. Dat is goed, dat is goed, dat is goed. Ja. De ruimte. Achterdek. Mooi schip. Ja, vaart echt heel goed. Ja. Nou, vond je dit leuk? Hè? Even een duimpje. Ik vond het heel leuk. Abonneren. Gezellig? Ja. Ik denk dat Erik ook om is. Ik denk dat het polyester is toch wel mooi. Ja. Ja? Nou, Echt voor het polyester. Nou, Nee, ik vond het echt heel tof. we zijn benieuwd. We gaan nog een keer voor de aftermovie voor de E6. Ja. Ja? Ja. Nou, hartstikke goed. I mean, Vond je dit leuk? Geef een duimpje. Abonneer. en kijken. Tot de volgende keer. En de volgende gaan we varen. Yes. We gaan varen met een E4. Dat gaan we zeker doen. Oké.